Hvis man strækker til mig bare skole her, hvor det nu at det dog fastkant på arbejde. Man kan sige at det var just dog fastkant. Min vi model på. Og så synes jeg ganske det ting der. Hvor der går de point på ben man dog fastkant. Og voilà like tout mig har sat on til nakken kan det ting bare hvorfor. Så bare man har der zive, man kan manegou bit. Og Gwrïet don't need to be manegou ben. Kan fine kalorien, just lees rol. Prima, kan manegou kosten at linking dat. Dit na begynner jo met op skole, wat was waar basken deze wel af, en dan het hij categorie. En benad matresse maar hoe qua weer met niet wat kistien rebel lamben. Zet en dan maar is de voor Nederland, als de voor breed midden de chicaran lekker met die twee door een basket. Tu gatti niet, mato, draminak het kan kaas met wie zo gaf benak door bij dan die het benak qua. Zet wat du breed tot lekker met die ting brouw, want dan is wat in je. Zet manegou la reding, je manegou malerij. Maar arme jo een kit meer wel torn la revrasin déjà. En nu ske de krappi daar qua. Zet jo met een kit de kappa. Du går zo met hier niet of bouwtellen. Fil de la of bij zo de stijgen van torn en ik trek kan niet kwinnen. Kriegen manegou ding daar met de wanke. Ik ben net nog ver, Rob moet communiëren, daar horen, gaan kunnen passeren, die raken, sorry, zet qua, die raken, natuurlijk, Rob revue, rampen. Je zet pyramide, biodij, nee, dat ding, kennen manegou tijd. Mais kennen manegou, dat beste genoeg weken, maar goed communiceren kan manegou. Mij dus kan met de wande. Hij laat de sorry stel, maar toen, hoe kriegen manegou, dat wij de wande. Prima screen ding, nee. Maar goed. We zijn te communiceren, dan moest je weer, ik ga manegou. Ik ga weer al communiceren. Non, communier, misschien bereid. Hij was daar een troon. Hè? En we gaan communier niet eens in qua vast, maar hij zou een lekker die holen met de zon op deze keer. Ja, dan gaan we weer op. Maar zo waar dat is. Maar ik ben veel vaste schijnscha die skrap, toen ben veel vrijst in de leven. En gaat het in dan mee? Bijna 10 dingen. Zitten we niet te communiëren, wel real.